Beste leerlingen, we gaan verder met het filmpje. Eindigt ik zo, we gaan verder. Daar zo heb ik het gehad over de 4 redenen over die kon straffen wij. Ja, die kon straffen ons. Ja. Wraak, afschrikking, eigen richting voor eigen recht te spelen. En omdat we willen resocialiseren, mensen weer opnieuw geschikt willen maken voor de samenleving. Hoe was dat vroeger dan? Hoe waren vroeger de straffen? Nou, vroeger waren er heel veel lijfstraffen, zoals met de zweep krijgen, of hier aan een schandpaal vastgenageld worden, geen eten krijgen, of misschien tanden uitgetrokken worden, of misschien aan de schandpaal zo voor een paar dagen zonder eten. En vernedering was dus vroeger een heel onderdeel van de straf. Straffen moesten fysiek zijn, dus lijfstraffen op je rug, of fysiek opgehangen worden, of whatever. Ja, physically punishment, ook werden mensen soms wel eens hier opgehangen aan de rug, ja, of aan de schandpaal. Ja. Maar het was ook de bedoeling dat het humilia was. De vernedering aan het publiek, in public, was heel belangrijk. Want het publiek leerde er dan van. Afschrikking, je moet dat niet zelf gaan doen. En de persoon zelf moest ook vernederd worden, zodat hij ook de indruk kreeg van ik ga het niet meer doen. Opsluiting diende daarvoor, voor afschrikking. Lijfstraffen diende daarvoor. En het was in het publiek, vaak in het stadscentrum. En mensen moesten ervan schrikken van... En toch tegen hun kinderen zeggen van... Pas op, jij moet dat niet gaan doen, want anders word je net zo gestraft als je hier ziet. Ja? Afschrikking. Ja? En vaak waren de plekken waar gestraft werd, de gevangenissen, en waar de zweepslagen toegediend werden, of mensen onthoofd werden of opgehangen, waren centraal in de stad. Ja? En dat is een groot verschil met hoe het tegenwoordig gaat, want tegenwoordig de gevangenissen worden in verband met het recht op privacy van criminelen apart gedaan. En de vernedering is gone, geen humilia meer. En ook het afschrikwekkende is in ieder geval niet zo dat iedereen het moet zien. Ja, de gevangenis moet afschrikwekkend zijn. De straf moet afschrikwekkend zijn. Mensen moeten ervan schrikken. Maar het is niet de bedoeling dat het in het publiek meer is. Mensen die in de gevangenis zitten hebben veel meer privacy gekregen. En de straffen die zijn ook anders geworden. Dat komt met name door dit. Ja, door de verlichting die je daar ziet. Dat is een periode in de geschiedenis dat mensen veel rationeler beginnen na te denken. En a lot more ratio and logically thinking. Mensen gingen logisch nadenken over de mens en hoe zitten mensen in elkaar. Psychologie komt op, de sociologie komt op. Mensen gaan nadenken over groepen mensen. En men kwam erachter dat als je slecht bent, dat je niet bezeten bent door de duivel, maar dat je ook door slechte invloeden om je heen, slechte vrienden, slechte familie, slechte barrio waar je woont, dat je daardoor ook een slecht persoon kunt worden. Slechte dingen kunt doen. Assassinato kunt plegen of een atraco kunt gaan plegen. Dus daarom vonden ze ook dat resocialisatie de oplossing was, vanaf de 18e en 19e eeuw, zodat mensen ook weer geschikt gemaakt konden worden voor de samenleving. En de gevangenisstraf wordt minder belangrijk. Men gaat zich meer richten op de heropvoeding van de persoon. En de verbetering van de persoon door werk en school en discipline, op tijd opstaan, gezond eten, orde in je leven. Dat wordt steeds belangrijker. Nou, wat zijn de begrippen die ik in dit filmpje heb proberen te behandelen? Wraak, vergelding, is ongeveer hetzelfde. Dus afschrikking, een heel belangrijk doel achter straffen. Eigen richting, dat mensen voor eigen rechter gaan spelen. Resocialisatie, dat komt dankzij de verlichting. Vrijheidsstraf, vroeger, passado y ahora, allebei belangrijke straffen. Het jeugdstrafrecht, en wat natuurlijk anders is dan het volwassen strafrecht, want bij het jeugdstrafrecht is resocialisatie veel belangrijker, omdat resocialisatie betekent dat je ook iemand probeert te verbeteren. En als je jong bent, heb je nog een heel leven voor je en je hersenen zijn nog niet af, je ontwikkeling is nog niet af. Dus je hebt dan ook tijd en de mogelijkheden om te veranderen. Door scholing, door psychologische hulp, door van je verslaving af te komen en door te werken aan een betere omgeving als je uit de gevangenis komt. Ja. Probeer hierna de vragen te maken. Hasibo Maximo Esfuerzo.